welkom bij een nieuwe video. Joet, is het 18 maart 2021 en dat betekent dat ik Joet Jerry ben. Joepie! Dit is mijn tweede corona hier alweer, want vorig jaar er ik al corona. En er is nog net iemand thuis en ik kreeg je visite uitnodiging, dus ik dacht, ik ga mijn Jerry gewoon te germa Jim vieren. Ik heb op Instagram gevraagd wat moet ik eventueel van mijn corona Jerry. Maar als eerst, deze outfit is net echt feestelijk. Daarom zit ik maar als eerst even feestelijk omklaaien. Nou, oké. Als dit niet feestelijk is. Er is nog één ding wat ontbreekt. Een feesthoedje. En nog één ding. Maar eerst even liken en abonneren. Oké, dan ben ik heel benieuwd wat je hem stuurt hebt op Instagram. Als je hem Instagram dan net volgen. Als eerste site laagstreepje Hilco, laagstreepje O. Troyel Friesland rieden en bij wat meest kanaal. Ik ga je reviews. Dus, ja. Volgende site hieke.ig. Nou, die ken je hem al hier. Koekjes maken. Dit vind ik leuk. Ik ben maar alleenig, dus ik vind het een beetje zonde om heel veel koekjes te maken zien. Dus ik maak gewoon een Jerry cake. Als dat mooi van Hieke. Ik hoop het. Ik dacht het gewoon. Oké, ik heb de ingrediënten bij elkaar samelen voor een 1-persoons cake. En vorige keer ging het best wel goed zonder recept. Dus dat doe ik gewoon opnieuw. Oké, ik neem het aan. Suiker en horeca. Hup. Wat malten. Shut up, hoe mooi! Ik heb nog een idee. Dit doe ik in. Shut up! Oké, het zit er eigenlijk helemaal niet zo lekker uit, maar wel spectaculair. Het wordt net een grote taart, maar hé, het wordt een taart. Ik doe hem 10 minuten opzij in de oven. Het zit dus nu in de oven en ik zal even wat slagroom kloppen van erop, want hij moet ik mooi versierd vanzelfs. We maken hem roze. Wauw! Roze slagremmen. Volgens mij is de taart nou weer klaar. Auw hé, die is klaar. Wat een taart. Om eerlijk te wezen ziet het er wel een beetje ranzig uit. Maar we gaan hem versieren, dus dan wordt het wel mooi. Oké. Als eerst druk ik wat slagremmen op. Hoppakee. Wauw. Wat spekjes. Wat chocolade, pretzels. Biggetjes. Dit is dus mijn corona-irritatie. Ik vind hem best mooi. Tijd om taartje te proeven. Even een stukje nice van. Denk je het dan? Mijn coronataart. Lekker. Bedankt voor deze opdracht, Hieke. Nou, dan gaan we verder maar de Instagram reacties. Ga eerst naar de wc. Site Bas van der Stoep 2009. Waarom? Ik zit op de wc. Wie dat de bedoeling? Oké, raar. Volgende dan maar. Sanne.vissertje site gewoon video bellen en iedereen een taart in het gezicht gooien en dan lach je. Huh? Oké. Ik ga video bellen en dan gooi ik een taart in hun gezicht, maar dat ken het, want ik ben rond video bellen, dus dan kerst ik je taart in je gezicht. Ik kan wel een taart op mijn telefoon gooien terwijl ik ont videobelling ben. Oké, dan doen we dat. Oké, nou, dan zit ik een vriendin videobelling. Hoi Dora. Hi Grijske. Ik moet een taart in die gezicht gooien en dan is die een night chill video. Oh, leuk. Een taart in mijn gezicht. Ja. Nice. Ja, lekker. Lekkere taart. Oh, daar is ze. Bedankt. Hier Alsjeblieft. lekker op mijn gezicht. Alsjeblieft. Mijn telefoon... Is toch onlang, Grijske. Liken en abonneren. De juiste. X Leonie Feest, daar site een drive-thru. Leonie. Van de tweede keer. Ik heb je reviews. De laatste opdracht van Joet is: gooi een bak wetter oer die hennen. Van Silke.de.haan. Oké. Oké. Dit
weer de video voor deze week. Vergeet net te liken en te abonneren. En dan zie ik je de volgende keer weer. Doei! Waarom had ik altijd zulke rare dingen doen? Kun je hem net een keer wat normaals bedenken?